De voorzang van de gemeente zei van Psalm 25 en daarvan het tweede vers. Heere, hij maakt mij uw wegen, door uw woord en geest bekend. Leer mij hoe die zijn gelegen en waarheen getreden bent. Leid mij in uw waarheid leer, ijverig mij uw wet betrachten. Want gij zijt mijn heil, o Heere, blijf u al de dag verwachten. Tweede vers van Psalm 25. Vervolgens verzoeken wij u om met eerbied en aandacht te luisteren naar het lezen van het woord des Heren, wat u vindt opgetekend in Romeinen 8, van vers 1 tot en met 27. Een brief van de apostel Paulus aan de Romeinen en daarvan het 8e hoofdstuk, van vers 1 tot en met 27. Zo is er dan nu geen verdoemenis voor degenen die in Christus Jezus zijn, die niet naar het vlees wandelen, maar naar de geest. Want de wet des geestes des levens in Christus Jezus heeft mij vrijgemaakt van de wet der zonden en des doods. Want hetgeen der wet onmogelijk was, terwijl zij door het vlees krachteloos was, heeft God zijn zoon zendende in gelijkheid des zondigen vleeses, en dat voor de zonde
de zonde veroordeeld in het vlees, opdat het recht der wet vervuld zou worden in ons, die niet naar het vlees wandelen, maar naar de geest. Want die naar het vlees zijn, we denken dat het vlees is, maar die naar de geest zijn, we denken dat het geestes is. Want het bedenken des vleeses is de dood, maar het bedenken des geestes is het leven en vrede. Daarom dat het bedenken des vleeses vijandschap is tegen God, want het onderwerpt zich der wet Gods niet, want het kan ook niet. En die in het vlees zijn, kunnen God niet behagen. Doch gij lieden zijt niet in het vlees, maar in de geest, zo anders de geest Gods in u woont. Maar zo iemand de geest van Christus niet heeft, die komt hem niet toe. En indien Christus in u lieden is, zo is wel het lichaam dood om der zonde wil, maar de geest is leven om der gerechtigheid wil. En indien de geest desgenen die Jezus uit de doden opgewekt heeft in u woont, zo zal hij die Christus uit de doden opgewekt heeft ook uw sterfelijke lichamen levend maken door zijn geest die in u woont. Zo dan, broeders, wij zijn schuldenaars niet aan het vlees om naar het vlees te leven. Want indien gij naar het vlees leeft, zo zult gij sterven. Maar indien gij doden geest, de werkingen des lichaams dood, zo zult gij leven. Want zoveel als de doden geest Gods geleid worden, die zijn kinderen Gods. Want gij hebt niet ontvangen de geest der dienstbaarheid wederom tot vreze, maar gij hebt ontvangen de geest der aanneming tot kinderen, door welken wij roepen, Abba, Vader. Dezelfde geest getuigt met onze geest dat wij kinderen Gods zijn. En indien wij kinderen zijn, zo zijn wij ook erfgenamen, erfgenamen Gods en mede-erfgenamen van Christus, zo wij anders met hem lijden, opdat wij ook met hem verheerlijkt worden. Want ik houd daarvoor dat het lijden deze tegenwoordige tijd niet is te waarderen tegen de heerlijkheid die aan ons zal geopenbaard worden. Want het schepsel, als met opgestoken hoofden, verwacht de openbaring der kinderen Gods. Want het schepsel is der ijdelheid onderworpen, niet gewillig, maar om diens wil, die het der ijdelheid onderworpen heeft. Op hopen dat ook het schepsel zelf zal vrijgemaakt worden van de dienstbaarheid der verderfenis tot de vrijheid der heerlijkheid der kinderen Gods. Want wij weten dat het ganse schepsel tezamen zucht en tezamen als in barensnood is tot nu toe. En niet alleen dit, maar ook wij zelven, die de eerstelingen des geestes hebben, wij ook zelven, zeg ik, zuchten in onszelven, verwachtende de aanneming tot kinderen, namelijk de verlossing onzes lichaams. Want wij zijn in hoop zalig geworden. De hoop nu die gezien wordt is geen hoop, want hetgeen iemand ziet, waarom zal hij het ook hopen? Maar indien wij hopen hetgeen wij niet zien, zo verwachten wij het met lijdzaamheid. En desgelijks komt ook de geest onze zwakheden mede te hulp. Want wij weten niet wat wij bidden zullen, gelijk het behoort. Maar de geest zelf bidt voor ons met onuitsprekelijke zuchtingen. En die de harten doorzoekt, weet welke de mening des geestes is, terwijl hij naar God voor de heiligen bidt. Onze hulp en onze verwachting voor dit avontuur zij bij de aan- en voortgang, in spreken en in luisteren zijn,
In de naam des Heeren, Heeren, die de hemel en de aarde uit niets heeft voortgebracht, die trouwen houdt en die eeuwiglijk leeft, en die nooit laat varen de werken zijner handen. Amen. Genade zij u en vrede van hem die is en die was en die komen zal, en van de 7 geesten die voor zijn troon zijn, en van Jezus Christus, die de getrouwe getuige is, de eerstgeborene uit de doden en de overste van alle de koningen der aarde. Amen. Eindigen we nu deze doodsbediening met dankzegging en vragen we tegelijk de Heer om zijn onmisbare zegen over dit wat samen zijn. Almachtige, barmhartige God en Vader, wij danken en loven u dat gij ons en onze kinderen door het bloed van uw lieve Zoon Jezus Christus al onze zonden vergeven en ons door uw Heilige Geest tot lidmaten van uw enige geboren Zoon en alzo tot uw kinderen aangenomen hebt en ons dit met de heilige dood bezegeld en bekrachtigd. Wij bidden u ook door hem, uw lieve Zoon, dat ge deze gedoopte kinderen met uw heilige geest altijd wilt regeren. En dat zij christelijk en godzalig opgevoed worden. En in de Heer Jezus Christus wassen en toenemen. En dat uw vaderlijke goedheid en barmhartigheid in hun en ons alle bewezenheid mogen bekennen. En alle gerechtigheid onder onze enige leraar, koning en overpriester Jezus Christus leeft. En vromelijk tegen de zonde, de duivel en zijn ganse rijk strijden en overwinnen mogen. Om u en uw Zoon Jezus Christus, mits Vaders de Heilige Geest, de enige en de waarachtige God, eeuwiglijk te loven en te prijzen. Ach, Heere, wil daartoe uw werk te doen in de harten van deze kinderen. En wil daartoe ze gedachtig zijn aan kracht van dat eeuwige verbond. Dat verbond hebt gezellig willen sluiten. En dat buiten toedoen van de mens en niet op verzoek van de mens. Dat is van uw geheel al uitgegaan naar dat vrije welbehagen. En dat verbond openbaart in de tijd, dat werd tegelijk al geopenbaard na de val en bondsbreuk van de mens, als het verbond der werken verbroken was. Wat al hebt gij het verbond der genade, de gevallen mensen willen openbaren, de bekende moederbelofte, ik zal vijandschap zetten. Tussen u en tussen deze vrouw, tussen uw zaad en tussen haar zaad. Vanzelf zal u de kop vermozzelen en gij zult het verversen en vermozzelen. Zo hebt ge vijandschap gezet tussen het zaad der vrouw en het zaad der slang. En die vijandschap zal doorgaan al eeuwen, tot het eind der dagen toe. En uw leven ongetwijfeld in de eindtijd. Dat is alles te zien. Zo gebeuren er bijzondere dingen. Dingen waar we ook niet op gerekend hebben in het kerkelijke leven. Maar die dingen hebben ons zeer veel te zeggen. Ook als hier de geliefde herder en leraar de gemeente weggevallen is. En als wij nu die kinderen moesten dopen. Ach, Heer, ook in zulke tijd zult u uw werk nog doen. Wat de laatste uitverkorene moet worden toegebracht. Zij vanmorgen bepaald bij het hoge priesterlijk gebed. Daar heb je nog geen amen op gezegd. Maar zo gauw als ge amen zegt, dan zult gij met het geklank der bazuin de stem des archangels nederdalen van de hemel. Dat is de laatste toegebracht. Daar hebt ge daar in uw werk gedaan. Daar hebt ge kerk bijeen vergaderd. Dan zult ge arbeidsloon eeuwig voor uw aangezicht hebben. Och, dat deze kinderen ook tot een arbeidsloon zouden mogen behoren. Zou ge die ouders en zou hun kinderen willen gedenken. Ge weet wat ze samen nodig hebben.
Je hebt die ouders verblijd door uw daden. Maar anderzijds toch, als ze zien in welke tijd we leven, als er nog enige indruk van is en zo kunnen zorgen vult over deze kinderen. Waartoe hebben ze het levenslicht aanschouwd? Afgezien van al die oordelen en gerichten, we liggen allen onder hetzelfde rechtvaardige oordeel. En we moeten sterven, die kinderen ook geboren om te sterven. En alle zijn geboren om te sterven. En dat sterven de leraar der gemeente is er ook een ernstige roepstem uitgegaan. En hij heeft de laatste zondag, als hij heeft voorgegaan, er op de gemeente op geweest. Dat er een tijd is om geboren te worden. En een tijd om te sterven. Zoals voor hem op de tijd van sterven gekomen. En wij mogen nu vandaag de gemeente hier nog dienen. Nadat we de dag van gisteren de begrafenis hebben mogen wijden. Het leven gaat door. En straks zal toch de gemeente het gevoel om u zonder leraar te moeten zijn. Ach, Heer, zou gij willen betonen dat als de grote opperherder blijft. Waar de onderherders wegvallen. Daar blijft gij als opperherder. En uw belofte wordt vervuld. Zie, ik ben met jullie. Alle de dagen tot de volleinding der wereld. Zou ge de almsdragers dan ook willen gedenken. Bijzonder die broeder ouderling. Die gedurig de gemeente heeft voor te gaan. Ach, Heere, willen daartoe bekwamen door uw lieve geest. We hebben vanavond nog even iets te beluisteren van de persoon en het werk des Heilige Geestes. Het is ons nodig om daar geen vreemdelingen van te blijven. En we mocht door genade ons kennis geven aan die persoon des Geestes. En aan zijn zaligmakend werk. Dat we door die geest ontdekt mochten worden. Dat die geest is een geest des oordeels en de uitbranding. Dat die geest ons tot Christus mocht brengen. Want hij maakt plaats voor Christus en hij verheerlijkt Christus in het hart. Daar hebben we vanmorgen ook al iets van beluisterd. Geef het ons om daar vanavond ook nog even iets van te mogen horen. Want die geest is het die ons Christus en al de door hem verworven heilsweldaden deelachtig maakt. Buiten de werking van die geest kan niemand zeggen Jezus Christus de Heer te zijn. Dat die geest maar niet bij ons gemist mocht worden. Want iemand de geest van Christus niet heeft, die komt hem niet toe. En dan zouden we ook nog even willen beluisteren. Hoe die geest de door Christus geworven zaligheid toepast. Ook de bewustheid voor de ziel. En dat die geest de trooster des volks is. In dit moeitevolle leven. De verdrukkingen blijven niet uit. Leven is vervolgen. Ach, Heer, ge zult toch uw kerk niet ongetroost het leven gaan. Dat je daar ook vanavond ons nog even die troost in deel. Want je weet het toch, er is droefheid hier in de gemeente. Droefheid bij onbekeerde mensen ook nog. Droefheid bij jonge mensen, bij de catechismus, die hun leraar hebben moeten verliezen. Ze hebben zo'n zielde lichaam nog kunnen aanschouwen, laatste blik erop kunnen werpen. Maar droefheid is er ook in de harten van die enkelingen van uw volk die er nog mogen zijn. Ach, Heere, zou gij in die droefheid troost ons schenken, ook nog in dit avontuur. En dan weet ge hoe dat er ook droefheid in ons hart is. We kunnen er nog niet goed in komen. Het is nog zo onwezenlijk voor ons. Maar we zullen meer en meer gaan gevoelen wat we in onze medebroeder moeten missen. We hebben niet erop kunnen rekenen dat we zulke weg met ons zouden houden. Maar zij hebt tot op heden ons gesterkt en ondersteund. We willen het ook in dit avontuur nog doen. We moeten zo bij het hele leven leren. Zoals u het algemeen bekend is. Veel werk te verrichten. Wij kunnen het niet aan. Maar help ons door die geest. En als de vijand aankomt als een stroom, dan zal toch die geest des Heeren de benier opheffen over ons. En dat tegen de vijand. Zou ons dat willen doen ervaren. Want we hebben een waarheid uit te dragen die aan alle kanten wordt tegengestaan.
En wat tegen me zo'n vijandschap alle weken openbaar. Zou ge zo willen gedenken, hier aan deze gemeente, aan de rouwdragende familie. Zou ge willen gedenken aan al de predikantsweduwen, ook aan haar uit buitenland hier aanwezig. Als haar zoon in deze week hier in het huwelijk zal gaan. Ach Heer, wat heeft zo veel moeten ervaren. Zou je ze ook willen sterken, al die wegen omstandigheden voor de ziel ten goede en ter zaligheid willen gebruiken. Wel al de gemeenten gedenken in ons land en buiten ons land, ook die medebroeder in buitenland. En gedenk ook de broederstudent, ook in de arbeid die hij heeft te verrichten. Waar hij onder zulke bijzondere omstandigheden straks zijn eindexamen zou moeten doen. Mocht het zijn in uw gunst. En dat we hem nog weer een hulp en een steun terug zouden mogen vinden. Heere, gij mocht zo dan nog in genade op ons willen neerzien. En gij mocht ons ook in dit avontuur nog niet onbetuigd laten. De zieken gedenken die niet aanwezig kunnen zijn. En die mensen die in ziekenhuizen liggen, die ook in dit morgenuur al aan u opgedragen hebben. Vooral degenen die zeer ernstig ziek zijn. Gij weet ervan af. En degene die rouw en smart verkeren, dat ze ook getroffen zijn. In de familie door het verlies van dierbare bloedverwanten. Ge weet ervan. En wil ze dat ook geven. Maar het sterven te leren. Eeuwige winst mee te mogen doen. Wil meer doen dan we gebrek voor vragen kunnen. Want ach Heer, er is zoveel te vragen. Als we denken aan een bijzonder oordeel dat ook in het rijk de natuur nu over ons gaat. Daar er zoveel regen valt. En dat terwijl er in grote streken van ons land nog geen zaden, nog geen aardappelijke grond is. Wat heeft ons dat toch ook onnoemelijk veel te zeggen. En we hebben onze overheid aan u te bevelen, ook ons vorstenhuis. Maar je gaat gebed hoe langer hoe meer zo afsnijden. Wat je gaat afrekenen met Nederland. En we zullen weten dat u de God van onze vader verlaten. Dan komt het er voor in elk onze nog zo op aan. Om nog een toevlucht in u te mogen vinden. Dat gij ons door een schuilplaats zult willen zijn. Dat ons genadelijk veroverd. In de verzoening van onze schuld. En eeuwige zoenen zou verbonden. Amen. De gemeente zet haar aangevangene godsdienstoefening voor. En dan bouwen we met elkaar te zingen uit de Psalm 68. Daarvan de versen 4 en 5. O God, toen gij met majesteit u Israël hebt uitgeleid en op uw heil doet worden. Toen gij langs parels woestend grond en voortocht schokte de aard in het rond, de hoge hemelen droog. De bergen wezen zelfs omhoog, men zag dit Sinai voor het oog van Israëls koning dreef. En milde regen zond geweer op uw bezwijkende erfenis neer om sterken aan te geven. U hoopt, uw kudde woonde daar, wat er verder volgt, de versen 4 en 5 van Psalm 68.
Aan de orde van behandeling voor dit avonduur is de 20e zondagsafdeling van onze Heidelbergse Catechismus. Zondag 20 waar gevraagd wordt: wat gelooft gij van de Heilige Geest? Eerstelijk dat hij tezamen met de Vader en de Zoon waarachtig en eeuwig God is. Ten andere dat hij ook mij gegeven is. Opdat hij mij door een oprecht geloof Christus en al zijn weldaden wilachtig maken. Mij troosten en bij mij eeuwiglijk blijven. Hier gaat het dus in deze zondagsafdeling over de Heilige Geest. En dan wordt er van hem gesproken ten eerste als een goddelijk persoon. Ten tweede als een goddelijke gave. En ten derde als een goddelijke trooster. Dus er wordt gehandeld in deze zondagsafdeling over de Heilige Geest. En dat ten eerste als een goddelijk persoon. Ten tweede als een goddelijke gave. En ten derde als een goddelijke troost. Met zondag 20 zijn we gekomen tot de behandeling van het derde gedeelte van onze 12 geloofsartikelen. Die 12 geloofsartikelen spreken immers over God de Vader en onze schepping, God de Zoon en onze verlossing, God de Heilige Geest en onze heiligmaking. Er is gesproken in de zondagen 9 en 10 over God de Vader en onze schepping. Vervolgens is er uitvoerig stilgestaan bij God de Zoon en onze verlossing. Nu vraagt het derde gedeelte van die 12 geloofsartikelen nog onze aandacht, waarin het gaat over God de Heilige Geest en onze heiligmaking. Allereerst wordt er dan hierop gewezen dat de Heilige Geest een goddelijk persoon is. Want er staat eerstelijk dat hij tezamen met de Vader en de Zoon waarachtig en eeuwig God is. In zondag 8 is de drie-eenheid verklaard. En we zijn er dan op gewezen dat er 3 personen in het goddelijk wezen zijn. De Vader, de Zoon en de Heilige Geest. De Zoon is zowel God als de Vader. En de Heilige Geest is ook zowel God als de Vader en de Zoon, zoals hier gezegd wordt. Maar de Godheid van de Zoon is veelgelovig. En de Godheid van de Heilige Geest ook. En dat wel in het bijzonder door de Socinianen. Maar dat de Heilige Geest waarachtig God is, kunnen we zeker weten. We kunnen dat bewijzen uit de goddelijke namen die hij draagt. Uit de goddelijke eigenschappen die hij bezit. Uit de goddelijke werken die hij verricht. En uit de goddelijke eer die aan hem bewezen wordt. Hij draagt goddelijke naam. Hij wordt ook zelfs wel Jehovah genoemd. Is de Heer in het midden van ons of niet, zo staat. En dan wordt de Heilige Geest in bijzonder bedoeld. En dan wordt de naam Heer daar gebruikt met grote letters. En dat is de naam Jehovah, Gods allergrootste naam. Die allergrootste naam wordt dan dus aan de Heilige Geest gegeven. Verder weten we het wel uit die bekende geschiedenis van Ananias en Sapphira. Hoe Petrus tot Ananias heeft gezegd: waarom heeft de Satan u uitgevuld? Dat je de Heilige Geest liegen zag. Je hebt de mensen niet gelogen, maar God. Daar wordt hij dus uitdrukkelijk God genoemd. We weten ook verder dat hij God is uit zijn goddelijke eigenschap. Hij is eeuwig. Er staat van Christus dat hij door de eeuwige Geest zich God zijn Vader onstraffelijk heeft opgeofferd. Hij is alomtegenwoordig. Want we lezen Psalm 139, waar zou ik heen gaan voor uw Geest. Hij is soeverein, want hij deelt aan iegelijk gelijke wijs hij wil. Hij is alwetend, want niemand weet hetgeen des mensen is dan de geest des mensen die in hem is. Alzo weet ook niemand hetgeen Gods is dan de geest Gods. We bewijzen zijn godheid uit zijn goddelijke werk.
Hij heeft op hemel en aarde geschapen. Want door het woord des Heeren zijn de hemelen gemaakt. En door de geest zijn ze ons allen Heer. En we lezen het al in het begin van Gods woord. Dat de geest zweefde op de wateren. Goddelijke eer wordt ook bewezen aan de persoon des Heilige Geestes. Er is er even in zijn naam ook gedoopt. En zijn naam wordt de zegen ook op de gemeente gelegd. Hoe verschrikkelijk is het toch om de godheid van de persoon des Heilige Geestes te verloochenen. Zoals in bijzonder de Socinianen hebben gedaan, zoals we het ook in deze tijd nog doen, denk alleen maar aan de Jehovah's getuigen. Maar hij heeft van de Geest gesproken als een kracht of een eigenschap Gods. En hij heeft gedacht dat we daarvoor ook nog grond vonden in Gods woord. Omdat tot engel Gabriel gezegd heeft tot Maria, de kracht des Allerhoogsten zal u overschaduwen. Maar de engel heeft eerst wat anders gezegd. Hij heeft gezegd, de Heilige Geest zal over u komen. En dan heeft hij van hem gesproken als een persoon. En dan heeft hij gezegd, dat de kracht des Allerhoogsten zal u overschaduwen. We hopen straks te horen dat hij ook de trooster wordt genoemd. Dat kan niet van een kracht of een eigenschap gezegd worden. Hij is geen kracht of een eigenschap, hij is een persoon. Daarom staat er dat hij hem dus liegen kan, dat hij hem bedroeven kan. Men kan hem uitblussen, dat wil zeggen in zijn werkingen tegenstaan. Dat alles kan alleen maar van een persoon gezegd worden. En dan denken we in het bijzonder wel aan de verschrikkelijke zonde tegen de Heilige Geest. Alle zonden en lastering die de mens bedrijft zal vergeven worden, zo heeft Christus gezegd. Behalve de zonde tegen de Heilige Geest. Die zal niet vergeven worden, nog in deze eeuw, nog in de toekomende eeuw. Hoe komt dat? Dat de zonde tegen de Heilige Geest niet vergeven wordt. Is de Heilige Geest dan meer dan de Vader en dan de Zoon? Nee, de Heilige Geest is niet meer dan de Vader en de Zoon. Er staat hier dat hij tezamen met de Vader en de Zoon waarachtig en eeuwig God is. Maar de Heilige Geest is in het bijzonder de toepasser van de door Christus verworven zaligheid. Over de zonde tegen de Heilige Geest zou er natuurlijk zeer veel te zeggen zijn. En we weten wel dat er zijn, ook van het zware volk, die er veel over aangevallen zijn van binnen, dat ze de zonde tegen de Heilige Geest hebben gedaan. En de vorst der duisternis weet in de overtuiging van de zonde er ook gebruik van te maken. Om hem te zeggen dat hij de zonde heeft gedaan tegen de Heilige Geest, dus dat hij nooit meer bekeerd kan worden. Dat hij daarop echt niet behoeft te hopen, dat hij daarom echt ook niet behoeft te vragen. Want voor degene die de zonde tegen de Heilige Geest bedreven hebben, is er nu eenmaal geen bekering. Maar daarom is het ook wel nodig dat het toch wel eens even gezegd wordt met een enkel woord. Wat een verschrikkelijke zonde is tegen de Heilige Geest. Dat is een zonde die de mens allereerst wetens en willens doet. Petrus viel in een verschrikkelijke zonde van de verloochening van Christus. Maar dat deed hij niet wetens en willens. Dat wil zeggen niet met voorbedachte raden. Dat bij Judas heel anders. Hij wist dat Jezus de Zoon van God was. En hij heeft hem verraden voor 30 zilverling. Dat is de zonde tegen de Heilige Geest geweest. En de Heer Jezus heeft het gezegd van de Farizeeërs. Dat ze de zonde deden tegen de Heilige Geest. Want ze waren ervan overtuigd dat hij de Messias was die in de wereld komen zou. En toch hebben ze durven zeggen, hij heeft een onreine geest. Dat was een verschrikkelijke zonde die onvergetelijk was. Daarom is het ook dat de apostel Paulus zo zegt van zichzelf, dat hem barmhartigheid geschieden was, zowel dat hij de gemeente Gods vervolgd had, omdat hij het in zijn onwetendheid had gedaan. Want hij meende werkelijk God een dienst te doen. Dus Paulus had de zonde tegen de Heilige Geest niet bedreven. De zonde tegen de Heilige Geest is het moedwillig tegenstaan van het werk des Geestes.
En is hij de toepasser van de door Christus verworven zaligheid. Als we nu eigenlijk wetens en willens dat werk der zaligheid tegenstaan, ons van de waarheid afkeren, overtuigd zijn ervan dat het de waarheid is die ons wordt voorgehouden. En dat die waarheid tegenstaat, onze vijandschap er tegen openbaar, sluiten we eigenlijk voor onszelf helemaal de mogelijkheid van zalig worden af. Daarom zegt de apostel dat er nog geen slachtoffer meer overblijft voor de zon, maar een verschrikkelijke verwachting des oordeels en een hitte des vuurs, hetwelk de tegenstanders zal verslinden. De tijdgelovigen in het bijzonder maken zich schuldig aan die zonde tegen de Heilige Geest. Daarom wordt er gezegd dat het onmogelijk is om degenen die eens verlicht geweest zijn en de krachten de toekomende eeuwige smaken, die wederom te vernieuwen tot bekering. Die kunnen niet meer tot bekering komen. En die keren als een hond op zijn uitbraaksel terug. Als een gewassen zeug op de wenteling in het slijk. En een laatste wordt erger dan een eerste. Ze hebben de zonde tegen de Heilige Geest gedaan. Want ze zijn van de waarheid overtuigd geweest. Ze zijn verlicht geweest. Ze hebben de hemelse gaven gesmaakt. En ze worden wederom afvallig. De Heilige Geest is een afzonderlijk goddelijk persoon. De goddelijke personen hebben samen dezelfde eigenschappen. En die eigenschappen noemen we dan ook wezenseigenschappen. Maar er zijn ook personele eigenschappen. En die personele eigenschappen zijn die goddelijke personen van elkaar onderscheiden. Zo is de personele eigenschap van de Heilige Geest dat hij uitgaat van de Vader en van de Zoon. Niet alleen van de Vader, maar ook van de Zoon. In de 5e eeuw is daar al een twist over ontstaan. En hij heeft gezegd dat hij uitging alleen maar van de Vader en niet van de Zoon. En de Westerse kerk heeft daar tegenover eraan vastgehouden dat hij uitgaat ook van de Zoon. En daarom in de belijdenis het filioque ingevoegd. En des Zoons. Hij wordt uitdrukkelijk ook de geest des Zoons genaamd. Hij is de Heilige Geest. En het goddelijke wezen is geest. Maar de derde persoon in het goddelijke wezen wordt in het bijzonder de geest genoemd. En dat de Heilige Geest, omdat hij geen geest van mensen is, maar hij is de geest Gods. Zo is hij dus de Heilige Geest. En als afzonderlijk goddelijk persoon zal hij ook tot de zaligheid door ons gekend moeten worden. En daarom willen wij u ook in het bijzonder even wijzen. Want zondag 8 heeft er ons al bij bepaald dat het geloof in de drie-eenheid Gods noodzakelijk is. Buiten het geloof in de drie-eenheid Gods is er geen zaligheid. Dat wordt heel duidelijk geleerd achter in ons psalmbijbeltje in de geloofsbelijdenis van Athanasius. Die zalig wil worden, die moet al dus van de drievuldigheid gevoelen. Als we dus de godheid van de Heilige Geest loochenen, is er echt geen zaligheid voor ons. We zullen die persoon werkelijk als een goddelijk persoon nodig moeten krijgen in zo'n goddelijke werking. En dan zullen we niet kunnen loochenen als een goddelijk persoon. Waar we wel op het wijzen dat is dat de Heilige Geest dadelijk intrek neemt in het hart des zondaars en de dagen levend maakt. Maar dat hij niet dadelijk door de mens als een persoon gekend wordt. Hij is eigenlijk de laatste die zichzelf doet kennen door de ziel. Hoewel hij de eerste is in zijn werkingen. En daar hebben we nog iets van te mogen zeggen, dat al voor onze tweede gedachte. Want de geest neemt intrek in het hart en overtuigt de zondaar van zonde, gerechtigheid en veroordeel. Hij maakt plaats voor Christus, hij brengt tot Christus, tot de geloofskennis van die gezegende persoon. Hij maakt dus ook met de rustheid voor onszelf Christus. En altijd door hem verworven, hij ons weldaden deelachtig. En hij doet zichzelf tenslotte kennen
als de geest van Christus. En we hopen dat we weer te gaan herdenken op de grote Pinksterdag. Christus heeft zijn belofte vervuld als een discipelen gedaan. Dat hij zijn heilige geest ze zou geven. Die heeft hij op de grote Pinksterdag uitgestort. Maar de ware ganse kerk beleidt door alle eeuwen heen. Dat is wat hier gezegd wordt. Als er gevraagd wordt wat gelooft ze van de heilige geest. Eerst dat hij tezamen met de Vader en de Zoon waarachtig en eeuwig God is. Hij is een goddelijk persoon. Daar is zijn werk ook een goddelijke werk. En dat willen we dan ook nader met elkaar nagaan. Want er wordt hier niet alleen van hem gesproken als een goddelijk persoon, maar ook als een goddelijke gave. Er staat ten andere dat hij ook mij gegeven is. Dat hij mij door een oprecht geloof Christus en al zijn weldaden deelachtig maakt. Er staat ten andere dat hij ook mij gegeven is. Dat hij mij door een oprecht geloof Christus en al zijn weldaden deelachtig maakt. De Heilige Geest is aan de ganse kerk gegeven. Onder het oude verbond was de Heilige Geest er ook al. Want we lezen duidelijk dat de Heer zijn geest in het midden van hen stelde. En het verwijt had ook het volk van Israël gedaan. Dat men de Heilige Geest had tegengestaan. En buiten de werkingen van de Heilige Geest had er vanzelf onder het oude verbond ook niemand zalig kunnen worden. En het Oude Testament is ook beschreven door de inspiratie van de Heilige Geest. Dus de profeten zijn ook bedeeld geweest met de Heilige Geest. En al zou het woord Gods vrijelijk kunnen spreken, maar ook onfeilbaar kunnen neerschrijven. Dus zo was de Heilige Geest er ook onder het oude verbond. Maar nu gaan we de Pinksterdagen tegemoet. En op de Pinksterdagen hopen we weer te herdenken hoe dat de Heilige Geest is uitgestort. Wat wil die uitstorting des Geestes ons zegt? Want die uitstorting des Geestes is te onderscheiden van de uitgang van de Heilige Geest, waarover ik zo even sprak. De Heilige Geest gaat uit van de Vader en van de Zoon. Er is eigenlijk met woorden geen omschrijving van te geven waarin dat die uitgang bestaat. Het wil zeggen dat hij uitgaat als bij wijze van geblazen. We lezen dat Jezus blies op zijn discipelen en hij zei door van de Heilige Geest. Dat is de uitgang des Geestes. We weten van de Zoon dat hij gegenereerd is van de Vader. Wie zou daar een rechte omschrijving van kunnen geven? God is groot en we begrijpen het niet. Hoe zullen we het onderscheid kunnen definiëren tussen die generatie van de Zoon en tussen die uitgang van de Heilige Geest? Maar we moeten er wel aan vasthouden dat de Heilige Geest uitgaat van de Vader en van de Zoon. Als we daar niet aan vasthouden, dan stellen we het verlossingswerk van de middelaar los van het werk des Heilige Geestes. En het verlossingswerk van Christus is daar niet van los te maken. Want bij de geliefde waar ik u nu aan de hand van deze zondagsafdeling op te wijzen heb, dat is dat die persoon des Geestes in zijn werkingen zo onmisbaar is. En dat het onze zaligheid. De rechte prediking moet een Christusprediking zijn. En dat weet maar over het algemeen nog wel goed te vertellen. Maar ik moet er nog wat anders zeggen. De rechte prediking is ook een prediking van de Heilige Geest. Als de Geest in zijn werkingen niet wordt voorgesteld in de prediking, ontbreekt de bevinding in de prediking. Dan is de prediking een holle en een oppervlakkige prediking. En dan wordt er al ijdel over Christus geroemd, maar er is voor Christus nooit plaats gekomen in het hart. Daar is noodzakelijk dat er ook gelezen wordt op die Geest als een goddelijke gaaf. Hij is uitgestort op de Pinksterdag, wat wil dat zeggen? Dat hij persoonlijk is nedergedaald in zijn kerk op aarde. Christus is als de tweede persoon in goddelijke wijze hier in deze wereld gekomen. In de door hem aangenomen menselijke natuur.
Maar hij heeft in zijn werk gedaan en hij is opgevaren naar de hemel. En hij heeft tot zijn discipelen gezegd dat hij nu vanuit de hemel zijn geest zou geven. Hij moest opvaren naar de hemel. Omdat hij die geest vanuit de hemel uit zou kunnen storten. Die zou als het ware zijn plaats innemen. En zo is die geest persoonlijk in de kerk neergedaald. En bij de geliefden, dat is een feit van zeer grote betekenis. Want Christus heeft ook gezegd dat die geest van de kerk nooit meer wijken zal. En nu is het in een zeer donkere tijd dat we nog bij elkaar mogen komen onder het licht van Gods woord. En er is veel gebeurd op hier te plaatsen nu in de gemeente. Want aan de dag van gisteren hebben we leraar grafwaarts helpen dragen. En we zien in alles wel heel duidelijk dat de Heer twist niet alleen met de inwoners van de wereld. En niet alleen met de inwoners van Nederland. Maar twist ook met zijn wijngaard, met zijn kerk. En ik moet u dan ook bij deze gelegenheid er wel op wijzen. Dat we in een zeer geestledige tijd leven. In een tijd waarin de werkingen des geestes zeer spaarzamelijk geworden zijn. Waar horen we het nog eens, dat we maar eerlijk zijn. Dat er nog een mens werkelijk bekeerd wordt. Ja, het ontbreekt niet aan bekeerde mensen op het ogenblik hoor. Ze zijn er bij bosjes. En men behoeft in vele kerkelijke richtingen echt niet naar aandragers te zoeken. Maar ze zoveel tot praten. En ik krijg steeds meer leraars. Maar ik heb gisteren gezegd, ik zeg het weer. We kunnen niet genoeg waarschuwen tegen de nabijkomende godsdienst. Want waar is die nabijkomende godsdienst aan te kennen? Wel, die kan men daaraan kennen. Dat men niet wil weten van het zuivere, ontdekkende en ontgrondende werk van de Heilige Geest. Waardoor plaats gemaakt wordt voor Christus, voor wie er bij de mens van nature toch geen plaats is. En dan moet ik zeggen dat wij leven in een tijd waarin Gods geest weinig zuiver zaligmakend meer werkt. En dat maakt voor de leraars ook het werk zo zwaar. Dat heeft ook het werk voor uw leraars zwaar gemaakt. Als hij niet anders meer kon zien en denken dan dat hij op rotsen moest ploegen. Wel, ze waren bij het ijdel om te vergeefs was. Maar de eeuwigheid zal het openbaren waartoe dat hij zijn arbeid 17 jaren lang ook hier in Opheusden heeft moeten verrichten. Want die geest die werkt toch ook al zeer wonderlijk. Die werkt in het verborgene. En als wij het nog niet kunnen zien, is die geest toch al aan het werk. Maar op Gods tijd zal dat werk ook zeker openbaar komen. En dat kan niet uitblijven. En dan zal het ook blijken, dat al is het dat die geest weinig meer werkt, dat die geest toch bij de kerk is. En dat die geest nooit van de kerk wijkt. Ach, laat ik het maar heel eenvoudig zeggen. Er zijn in deze tijd ook, die zeggen de geest is er niet meer. Die zijn onkerkelijk en die blijven thuis zitten. Maar als de geest er niet meer was, dan zou ik hier echt niet staan hoor. Dat wil ik u wel zeggen. Maar we hebben toch al ervaren in die bijna 35 jaar van mijn ambtelijke bediening dat de geest er is. Als ik naar de preekstoel moet, daar wist de leraar ook van, daar heb ik nogal eens met hem over gesproken. Als ik dan niet weet wat bidden moet, als ik niet weet wat spreken moet, als die geest niet meer zwakheden erop komt, dan word ik gewaar dat die geest er is in de kerk. Dat mogen de ouderlingen ook ervaren. Kunnen niet genoeg voor hen ook zuchten. Of de Heer ze zijn geest niet zullen onthouden. Maar ze gevoelen de noodzakelijkheid ervan voor zichzelf. Om die geest te mogen ontvangen. Dat ze het openbaar zullen kunnen voorgaan. En het wordt ook waargenomen. Om die zalving des geestes er mag zijn. Maar nu dan is die uitstorting des geestes op de Pinksterdag die we weer willen gaan denken. Van zeer grote betekenis. Die geest is in de kerk op aarde gekomen zoals die kerk zich hier op aarde zichtbaar openbaar. Om in die kerk zijn werk te doen tot het einde toe. Maar nu wordt hier gezegd aan anderen. En let daar goed op dat hij ook meegegeven is. Kijk, dat wordt een persoonlijke zaak. Het komt er voor elk onze persoonlijk op aan. Dat we deel zullen krijgen aan het werk van die dierbare geest tot onze zaligheid. Dat daartoe die persoon intrek zal nemen in onze harten. Als een goddelijke persoon. We hebben zo even al gehoord dat hij een goddelijke persoon is. Dan is dat niet gering te achten.
Als hij als een goddelijk persoon intrek neemt in het hart. Als hij gaat wonen in het hart, dat is u zo even voorgelezen uit Romeinen 8. En als hij intrek neemt om nooit meer te wijken, om zijn werk te doen. En is het onderwijs dat hier gegeven wordt in onze catechismus zeer ordelijk. Want dat wordt er gezegd, ten andere dat hij ook mij gegeven is, waartoe? Opdat hij mij door een oprecht geloof Christus er al zijn weldaden wilachtig maakt. Sprak zo even over het tijdgeloof. Je moet er erg in hebben dat in onze catechismus steeds gesproken wordt over het oprechte geloof. In Zondag 7 is al gesproken over het oprecht geloof. Er is er gezegd waarin het oprecht geloof bestaat. Hier wordt er ook in de korte antwoord weer gesproken over een oprecht geloof. Dat is het ware zaligmakende geloof. Dat geloof geeft ons alleen maar deel aan Christus. Historische geloof niet, het tijdgeloof niet, het wondergeloof niet. Maar die geest die schenkt mij het ware geloof. Hij is de werkmeester des geloofs. Zoals Zondag 25 ons in het bijzonder daarbij bepalen zal. Hij gebruikt de prediking van het woord als middel tot bekering van de zonde. Als die geest met die prediking gepaard gaat, dan zal die prediking kracht doen aan werk doen. Dan is dat woord dat gepredikt wordt. Het zaten der wedergeboorte. Dan wordt het geloof gerocht in de ziel. Dan wordt het wezen des geloofs erachter. Maar dan moet het verder gaan. Want we hebben onderscheid te maken tussen het wezen des geloofs en de oefeningen van het ware zaligmakende geloof. Wel nu, het is die Heilige Geest die ook het ware geloof op zijn tijd in de oefening doet komen. Werkzaam doet worden. En waar is al dat het ware geloof zich openbaart? Wel allereerst in een toevlucht nemen tot die enige middelaar en zalig maken. Ach, we kunnen allemaal weten dat er een Jezus is. We leven onder de prediking, niet alleen van de wet, maar ook van het evangelie. Dus wie onze weten nu niet dat er een zaligmaker is. Daar is God je bekeerd, dan weet je het niet meer. Daar is de wonderlijke heel de zaak. Daar is net alsof je nog nooit van Jezus hebt gehoord. Je denkt aan geen Jezus, je zoekt uw heil niet van Jezus. Oh nee, je zoekt er wel om tot God bekeerd te worden, maar in de wet is weg. En daarin komt duidelijk openbaar dat de mensen ligt in een verbroken werkverbond. En dat er voor Christus helemaal geen plaats is en dat er ook niets meer verborgen voor het is. Dat hij uit vrije genade zalig zou moeten worden door het werk van die persoon des middelaars. Maar heeft Christus van die geest gezegd, die zal mij verheerlijken. Die maakt plaats voor hem. En dat door de zondaar steeds dieper te overtuigen. Door de schuld steeds meer te doen gevoelen. Die last steeds zwaarder op hem te doen drukken. En te doen zien het ijdele van ons eigen werk, wat dat u het in zoekt. Want al lies hij zich met zo'n Peter en al nam hij veel zeep, zijn ongerechtigheid zo edel als het teken blijft. En het oordeel Gods blijft hem achtervolgen en de dood hem op de hielen zit. En het recht hij is voldoening en betaald. Zo'n mens die kan zomaar niet bekeerd worden in een echt vol eigen werk. Daarom heb ik ook bij de behandeling van deze zondagsafdeling u gelijk in te wijzen op het grote onderscheid tussen het algemene werk des geestes en het zaligmakende werk des geestes. Er is een wel algemeen werk des geestes. Er zijn algemene overtuigingen. Maar uit die algemene overtuigingen, en dat is het kenmerkende ervan, komt men nooit in zijn totale verlorenheid terecht. Er komt men nooit daar dat een uit de ruisende kou moet worden opgehaald. En dat Christus zich aan de ziel zou kunnen openbaren. En dan kan men misschien nog wel over Jezus praten. Oh, hoe ver kan men niet gaan met een algemene verlichting. Maar dan kan men ooit vertellen hoe dat men tot die kennis van die persoonsmiddelaars gekomen is. Daar het zaligmakende werk des geestes is ook zo misbaar. Want er is veel valse mystiek. Zeggen dan de zuivere bevindelijke prediking. Dat de prediking is van mystiek. En daar wordt ziekelijkheid in aangekleed. Dat is ziekelijkheid. Maar mijn geliefde zal toch op een bevindelijke kennis de waarheid aankomen. Ik wil echter wel herkennen dat er valse mystiek is, hoor.
En daarom kan ik daar niet genoeg tegen waarschuwen. Want juist in kringen waar men de bevindelijke waarheid zogenaamd voor staat, is die valse mystiek te vinden. Dan is het dat nabijkomende werk, dat zoveel lijkt op het zaligmakende werk des geestes, maar het toch van onderscheiden is. Maar iedereen zichzelf dan ook te onderzoeken en te beproeven. En daarom moet die toesteek altijd maar aangegeven worden in de prediking, waaraan hij zichzelf beproeven kan. Daarom is het zo noodzakelijk dat die eerste werkingen des geestes verklaard worden. Opdat we weten zal we daar geen vreemdeling van is, maar behoeft onder de zuivere bevindelijke waarheid leest zichzelf toch niet te bedriegen en te misleiden voor de eeuwigheid. Ach, heb het toch steeds zo zuiver uw oren voorstaan. Wat er gekend moet worden. En hoe godafhankelijke mens leidt in een weg van ontdekking. En in dat smartelijke godsverlies. In dat hartelijke berouw. En dat leedwezen over de zonde. Dat is een brug. Maar het ware zal het maken, dat is geestelijk, maar dat kan een mens niet zien. Dat de wedergeboorte is een daad van de Heilige Geest, dat heeft Christus zelf gezegd. Maar hoe heeft hij die wedergeboorte omschreven? Hij heeft gezegd, de wind blaast waarheen het wil. En hoort zijn geluid, maar men weet niet van waar hij komt. Nog waar hij heen gaat. Oh, zo is hij niet gelijk die uit het geest geboren is. Christus is verborgen voor de ziel. Maar hij weet niet van waar die wind komt. Maar hoort wel zijn geluid, want het gaat niet buiten de mens om. En die blindgeborene, die zei één ding, weet ik dat ik eerst blind was in muziek. Weet je wat gebeurd wordt? Dat weet ik wel. Ik heb niet verder kunnen leven zoals ik eerst geleefd heb. Ik zat er eerst bij de poort van die tempel te bedelen. En dat doe ik dan niet meer. Kijk, zo wordt het in het leven van die zondaar die door Gods geest zaligmakende bij wordt ook. Die zegt er, die is een ander leven gekomen. Ik heb niet meer verder gekund zoals voorheen. Maar ik kan niet zien dat dat zaligmakend is. Integendeel, ik kan niet anders denken dan dat het op de eeuwige rampzaligheid aangaat. Zo het Heilige Geest. Datgene waar dat de mens van nature niet recht van overtuigd is. Van zonde. Zodat hij de gruwelijkheid van de zonde ziet, het godontederende van de zonde, het strafwaardige van de zonde. Die geest overtuigd van de gerechtigheid Gods, waar de mens van nature ook maar niet van overtuigd is. Want ik kan de rechtvaardigheid Gods niet zien als God een eeuwig straf beschouwt. Maar dan wordt die zondaar van overtuigd, oh God doet geen onrecht. En dat het niet gruwelijke van de zonde ziet. God moet een eeuwig straf. Anders zou God geen God zijn. Maar die wordt ook overtuigd van het ontzaglijke van het oordeel dat er wacht. Want die gaat vervullen wat het oordeel zijn zal. Eeuwig van God verlaten zijn, waar we vanmorgen ook iets van gehoord hebben. Is dat het zaligmakend werk des Geestes? Ja, dat moet je anders bij Jezus doen. Die is gekomen om het verloren te zoeken. En het weggedreven en weten te bereiken. Maar, dan wil ik wel eerlijk zijn. Hier staat het. Ten andere dat hij ook mij gegeven is. Opdat hij mij door het oprecht geloof Christus en al zijn weldaden erachter maakt. Dat geschiet eigenlijk al in de wedergeboorte. Want er vindt een staatsverwisseling plaats. Dan gaat er over van Adam en Christus. En dan krijgt het ware geloof. En door dat geloof wordt men eigenlijk al met Christus verenigd als het tweede Adam. Hij krijgt al deel en ander door hem verworven heilsweldaden, maar dat weet zulke mensen niet. En daarom komt het erop aan om voor jezelf tot de wetenschap ervan gebracht te mogen worden, wat het zaligmakende werk des Geestes is. En dan heb je dit even zeggen, als je dan leest zult meditatie van lezen en te wachten, wat heb ik om te klaarmaken voor de Pinksterdag. Over die woorden, de geest heeft er ons geopenbaard. En daar heb ik getracht het eenvoudig neer te schrijven. Wat er geschiet in het leven van de zondaar. Die komt op een plekje terecht dat niemand hem helpen kan. Geen leraar, geen kind van God. Niemand kan hem helpen. Hij weet de weg niet. Hij weet niet hoe hij zalig moet. Hoe hij nog verlost moet worden. Uit die ellende waarin hij zich weggezonken zit. Maar dan is het die geest die het oog opent voor die persoon die verborgen is voor je ziel. En daarom zegt de apostel zo,
De geest heeft het ons geopenbaard. De geest had hem geopenbaard wat hij niet wist. Dat er een weg tot de zaligheid in Christus was. En dan zal die geest de ziel nog openbaar. Die geest die brengt de ziel door de geloofskennis van de persoon des middelaars. Dat zal hem nog aanschouwen. Is het dierbaarheid, is het schoonheid, dat is het werk des Heilige Geestes. Om niet alleen Christus onmisbaar te maken, maar om hem ook echt dierbaar te maken voor de ziel. Maar hier wordt nog meer gezegd, wat hier wordt gezegd, dat hij mij door oprecht geloof Christus en al zijn weldaden deelachtig maakt. Dat is dus ook die geest, die maakt ons altijd door hem geworden weldaden deelachtig. De discipelen kenden Christus ook. Maar ze wisten toch nog niet goed waartoe dat hij gekomen was. En dat is duidelijk gebleken. Daarom was het zo'n verborgen weg die hij met hem ging. Als hij ging lijden en sterven. Maar zo moest hij de weldaden op verbond voor zijn kerk verdienen. En de grootste kerk zal van moeten weten dat die weldaden met een dure prijs verworven zijn. Maar die weldaden moet ook deelachtig gemaakt worden. Niemand kan zeggen Jezus Christus de Heer te zijn. Dat door de Heilige Geest er is een bekommerd volk op aarde. Ik stip het nu maar aan, dat ik niet kort ga zijn. Maar dat bekommerde volk kan niet ontkennen waar hij zijn ouders geloof voor die persoonsmiddelaars te hebben gekregen. Zodat dierbaarheid en te hebben als goud. Maar dat bekommerde volk komt in een smartelijk gemis van die persoon terecht en zegt, oh, als ik Jezus eigenlijk geweest had ik mij. En dan zegt hij, hoe kom ik nu tot de toe-eigening van de door hem verworven heilsweldaden? Het komt op de toepassing aan. De Heilige Geest zal moeten toepassen wat ook Christus geworden is. En wat Christus geworden is, moet door God worden toegerekend, opdat men zichzelf gelovig zal kunnen toe-eigenen. Wat er dat geschiet door de Heilige Geest. Wat doet die Geest? Die Geest brengt een goddelijke vrijspraak op de ziel. En dat is de vierschades gericht. Als die zondaar moet buigen onder het rechtvaardige doelfonds. En als het recht zo hoog hebt. Als God afgeschreven zaak komt. Dan komt er een dierbare waarheid tot de ziel. Waarin de Vader zich al bevredigt in Christus ontdekt. En wie is het die waarheid tot de ziel brengt? Dat is de Heilige Geest. En die brengt die waarheid zodanig tot de ziel. Dat men de Vader in die waarheid hoort spreken. Als de hemelse rechter. En die spreekt die schuldige zondaar vrij. Ik ben het. Die overtredingen uitdelen om mij en zo. En ik gedenk uw zonde niet. Dat is het werk van die Geest. Om ons van ons aandeel aan Christus te verzekeren. Ons dan in te leiden. De heilige geheimen van Gods verborgen raad. Om ons het werk der verlossing nader en klaar te doen kennen. Om ons te doen zien wat de drie goddelijke personen van eeuwigheid al hebben gedaan. Tot de zaligheid van de kerk. Waar u ook de zaligheid in de tijdsverduur verdiend is. Door die persoon des middelaars. Hoe diep dat hij zich daarvoor heeft moeten vernederen. En daar een schuldige zonde door recht verlost zou kunnen worden. En die de ware troost zou kunnen delen. Zo onmisbaar in leven en in sterven. Daarom wordt er ook van die Geest gesproken. Als een goddelijke trooster. Er staat mij troosten. En bij mij eeuwiglijk blijven. We weten wel dat de Heer Jezus van de Heilige Geest als de trooster heeft gesproken. Hij heeft gezegd, hij zal u een andere trooster geven. En die zal bij u blijven tot in de eeuwigheid. En hij heeft gezegd wat het werk van die trooster zou zijn. Die zou de discipelen indachtig maken alles wat hij had gezegd. Die zou ze in alle waarheid leiden. Die zou het stempel op zijn eigen werk zetten. En nu kom ik terug op wat ik in het begin al heb gezegd. Die Geest, die doet gelijk als zijn werk in het hart, de levendmaking van de zondaar. Maar hij doet zich het laatste kennen door de ziel. En dan wordt het Pinksterfeest voor de ziel als dat gebeuren mag. Is zo even uit Romeinen 8 ons voorgelezen. Hoe dat die Geest een geest der aanneming tot kinderen is. Die ons verlost van de geest der dienstbaarheid tot vrees. Christus maakt de kerk vrij.
Maar waar de geest des Heeren is, daar is vrijheid. Dat wil zeggen, die geest die doet ons van die vrijheid in Christus gebruik maken. Zodat we werkelijk in de vrijheid mogen staan, die de heerlijkheid de kinderen Gods is. En het apostel van maar zo is het dan geen verdoemen. Voor de heilige in Christus Jezus zijn. Die geest is het die onze vrije toegang door Christus geeft tot de Vader. En die ons vaderlijke liefde doet kennen en smaak. En die ons vrijmoedig uitroept van Vader. Door dat wonder. Dat degenen die verder waren daarbij gebracht worden door het woord der waarheid. Nu geen vreemdelingen en geen bijwoners meer. Maar medeburgers der heilige. En huisgenoten Gods. Zo doet die geest zich als de troost bekend. Dan geeft hij ons licht over onze lijden met ons. En dan zullen we zien wat van begin af aan zijn werk is geweest. En dat we zoveel in twijfel hebben getrokken, dat wordt dan waar voor ons. Het is een goddelijk werk geweest, het is het werk des geestes geweest. En dan klinkt het in onze ziel. En zoveel als er door die geest geleid wordt, die zijn kinderen Gods. Oh, wat wordt de ziel dan betroost. Na vele bekommeringen en aansmakkelijk gemist. Wat is toch geweest voor de discipelen, de grote Pinksterdag. Als ze vervuld zijn geworden met de Heilige Geest. En wat was ook een onbegrijpelijke weg. Als die ze hebben moeten gaan. Toen Jezus de dood inging. Maar ook toen hij van hem opvoer naar de hemel. Ze hadden te houden bij zich gehouden. Maar ze kregen er heel wat meer voor in de plaats. En dat heeft de Zoon toegezegd. En dat hebben ze mogen ervaren. En toen die geest op hen werd uitgestort. Toen stonden ze dan ook in het vollicht. En toen spraken ze door de Heilige Geest. En toen werden ze in al de waarheid geleid. En toen hebben ze de verborgen raad Gods mogen prediken. Oh, wat is het dan nodig om zo die geest erachter te worden. Oh, die persoonlijkheid is afzonderlijk voor onze ziel tot zaligheid te leren kennen. Hoe dierbaar wordt hij dan in zijn werkingen waarover hij ons dan licht geeft. Want hij geeft terug zijn licht. En dan mogen we al zijn werkingen aanschouwen. En dan zien we hoe dat hij Christus verheerlijkt. En dat Christus voor hem heeft plaatsgemaakt. Opdat hij in zijn werk recht zou kunnen doen. Opdat hij zou kunnen komen tot de kennis van een drie-enige God. Maar hij, die geest, is de geest der heiligmaking. Wat de derde deel van onze 12 artikelen spreekt over de Heilige Geest. En onze heiligmaking. De kerk zal weten die geest nodig te krijgen. Tot de betrachting van de ware evangelische heiligmaking. Die geest geeft gemeenschap aan Christus, maar het neemt ook steeds nauwer aan hem. Doet ons weten dat er uit onze eeuwigheid geen goede vruchtmeel voortkomt. Maar dat onze vrucht alleen uit hem te vinden is. En die geest brengt ons waar wij onszelf niet kunnen brengen. En de ontvangende genade niet. Die brengt ons tot die grote bevoegdheid. Die grote is voor het huis van David. En voor de inwoners van Jeruzalem. Tegen de zonde en tegen de onreinheid. Die geest ons gebruik maken van Christus. Tot onze heilig maken. Omdat we de ware vrucht des geloofs zouden voortbrengen. En tenslotte die geest die troost ons. In alle droefenissen van dit moeitevol leven. Hij is onderpand van de eeuwige erfenis hiernaast. Gaat de kerk door de strijd. Op de eeuwige overwinning aan. Door alle verdrukkingen. Op de eeuwige zaligheid. Op de eeuwige vertroosting. Maar die geest er hier op aarde de ziel op troosten. En al haar smart. En al haar verdriet. In de zo diepe wegen. Waarin het goed geleid wordt. Zouden we dat die griek nodig hebben. Zouden we niet meer en meer moeten terugkeren. Met de genade ons geschonken. Tot dat eenvoudige kinderlijke vestje. Wat we allemaal kunnen. En wat we allemaal jong hebben geleerd. En wat we nu nog even willen zien. Psalm 119, het derde vers. Psalm 119, vers 3. Op schoon mij de hulp van uw geest. Maar die mij op een paan te lijds kan strekken. Viel dan uw werk al leeft ik onbevreesd. Dan zou geen schaamte aangezicht bedekken wanneer ik steeds opmerkend was geweest. Hoe u gebeld met tot uw liefde werken. Derde vers van Psalm 119.
verschrikkelijk is het toch, als we nog geheel en al ontbloot zijn van die geest en van zijn zaligmakende werking. Het is zo even ons voorgelezen. En de waarheid en de ernst van die waarheid mocht eens tot ons doordringen, die in het vlees zijn, die kunnen God niet behagen. En in onze natuur staat, zijn we in het vlees, ontbloot van die geest. En als een zaligmakend werk, en dan kunnen we God niet behagen. Oh, laat het dan zo met ons, door een tijd vol ellende, wederwaardigheid, op die ontzaglijke eeuwigheid gaat. Maar laat ik het ook eerlijk zeggen, zonder die geest komt er nooit plaats voor dat dierbare zaligmakende werk van de geest. Want die geest maakt plaats voor zichzelf, voor de kennis van hem en van zijn zaligmakend werk. En vanmorgen hebben we het al gehoord dat Jezus heeft gezegd, omdat hij al wat gij gegeven hebt, hij u het eeuwige leven geeft. En weet je wat er gelijk op volgt? En dit is het eeuwige leven. Dat ze u kennen, de enige en de waarachtige God, en Jezus Christus, die gij is aan de wet. Dat is wat anders dan een beetje gemoedelijkheid. Dat wordt niet geweest op een toestandje, op een traantje, op een tekstje, op een versje. Er wordt niet gezegd, heb je dit wel eens gehad, heb je dat wel eens gehad als leven. Nee, dit is het eeuwige leven. En mijn geliefde, deze waarheid kunnen we steeds minder kwijt. Want er verstaat uitwendig niet meer, en zeker op de opgroeiende jeugd niet meer, omdat niet meer zo zijn van Gods volk zoals we vroeger waren. Er verstaat me uitwendig niet meer wat nu eigenlijk het werk der zaligheid is. Hoe God drie-enig zich doet kennen tot de zaligheid. In zijn werken en in zijn deugden, in zijn werken uitblinken. Dat door zulke ondoorgrondelijke wegen heen. Waarin de mensen tussenuit gezet wordt. Daarom gaat het door de diepte heen. Waarin men Gods leiding niet zien en niet begrijpen kan. Wat moet op die kennis van God en van Christus en van de Heilige Geest aan. Dit is, zegt Jezus, het enige leven, het andere is het allemaal niet goed. Wat de mensen voorhoudt, dat is echt niet. Maar dit is het. En dit heb ik u te prediken. Of me het verstaat of niet, of me er ontvankelijk voor is of niet. Maar dat heb ik toch te prediken. En dat heeft de leraar u gepredikt. Bij zijn werk gedaan. En ik heb veel met hem gesproken. Vooral in deze laatste tijden. En wat wij aan geen mens kwijt konden, dat konden we nog aan elkaar kwijt. Daar kunt je toch misschien wel begrijpen dat zeer veel in hem verloren ben. Ik liep zo even nog langs de begraafplaats. Ik zei tegen mevrouw, het is zo onwezenlijk voor me. Dat dominee van Beek kan er niet in komen. Het is zo onwezenlijk. Ik kan het nog niet begrijpen. Dat dat nu werkelijkheid is. Dat ik hem kwijt heb. Dat ik mijn steun kwijt heb. Maar wie mijn hart het nog openbaar kon. En die precies even dacht als dat ik zelf dacht. We konden elkaar erin verstaan. En we gevoelden samen de zware last die we te dragen. Dat er haast geen plaats meer voor die waarheid is. Dan kunnen we wel door het land heen gaan. En dan kunnen we nog wel vele mensen onder het woord komen. Ja, de conscientie doet ook nog heel wat voor. Maar conscientiewerk is geen harde werk. Houd er ook goed rekening mee. Hoor. En men kan met mij wat te doen hebben. Ja, als God me niet bewaart, krijg ik ook maar mezelf te doen. Ik heb van de week gevoeld dat bewaard moest worden voor vijandschap. En ook voor moedeloosheid. En gelukkig heeft de Heer me aan de dag van gisteren ook vandaag wat anders in mijn hart gegeven. Dan vijandschap en moedeloosheid. Hij heeft een opgewektheid gegeven. Maar weet je waar ik van overtuigd ben, dat wil ik wel eerlijk zeggen. Hoor. Maar ik kan wel zeggen, nu staat hij alleen, dan kan hij alleen dat werk aan. Als ik overblijf met degene bij wie al is uitwendig nog echt om deze waarheid is te doen en die daarna leven willen, kan ik het werk wel aan. Heus, ik kan alleen niet overblijven. Kan ik het werk wel aan. Maar geloof waar is zoveel niet meer op. Echt niet hoor. Bij al de uiterlijke schijn die er nog is en bij de uiterlijke vorm die er nog is. Was die plaats weer voor een zuiver bevindelijke waarheid waarin God in Christus wordt verheerlijkt. Waarin dat goddelijke werk wordt verklaard. Zoals God erin tot zaligheid gekend wil worden en moet worden. Maar och, dat we toch die waarheid nog mee eruit mochten. Hè. Je zult graag gevoelen wat het voor u betekent, gemeente van Opheusden, dat uw leraar moeten afstaan aan de dood. Want er is nu een tijd van hebbeloosheid aanbroken voor deze gemeente. En dan heb ik toch wat te zeggen.
We hopen van ganse harte dat u door de kerkraad laat leiden. En dat je de ene broeder ouderling nog zult stutten en steunen zoveel als dat nog kunt. Want er is een zware last op hem gelegd. De ouderlingen zijn bij ons niet voor het oprapen. Laten we er ons goed rekening mee houden. We zijn erop uit in deze tijd, en dat is het ergste van alles, om te brengen het oordeel over onszelf. We zijn erop uit om onszelf in onze huisgezinnen te verwoesten. Zo werken we het oordeel zelf in de hand en brengen het over onszelf. Oh, welke verschrikkelijke zaak uw huis wordt u woest gemaakt. Laat u nog waarschuwen en vermanen. Jeruzalem, Jeruzalem. Hoe menigmaal heb ik uw kinderen bijeen laten gaan. Gelijk aan hen, harekiekers. Och, gij hebt niet gewild. Gij zult weten welke aardigheid er aan u is verschijnd. Maar de arbeid van zijn medebroeder zal niet eindelijk te vergeefs zijn. De eeuwigheid zal openbaren wat de tijd niet geopenbaard heeft. En dat tot Gods verheerlijking en ook tot de blijdschap van de ware geroepen krijgt worden. Die zullen overzien waartoe zijn arbeid hebben overricht. En die zullen het arbeidsloon van Jezus mogen aanschouwen. En de grote schare zien die zich zal medebuigen voor de troon. Zoals op het kerkhof u daarbij bepaald te hebben. Doorhoud, we moeten afscheid van u gaan nemen. Wij hebben een zware week achter ons, zware weken achter ons. God heeft ons beregeld. En we hebben dagen nu ook achter ons. Van veel betekenis. En een grote en zware taak werd ons opgelegd. En we konden er niet van onderuit komen. We wilden er ook niet van onderuit komen. Maar we hebben wel gedacht in deze week zullen we het wel kunnen volbrengen. En we hebben nog niet kunnen denken dat we er zo wonderlijk werken zou. Dat er in plaats van droefheid blijdschap gisteren was in ons hart. En dat we zo gemakkelijk ons werk dan ook in het midden hebben mogen doen aan de dag van gisteren. En dat de Heer ook ons op deze dag nog weer eens willen sterken, want hebben we toch ook zo nodig. Daar zielen, lichamen en betonen te weten dat we het nodig hebben. Hij wil ondersteunen. En we hebben dat werk kunnen mogen doen dat die geest er is. Dat buiten de zalving van die geest gaat echt niet gaan. Maar die geest leidt in de waarheid. En die geest sterkt en ondersteunt en schraagt en draagt. En dan kunnen we het onmogelijke doen. En dat alleen in zijn kracht. Ach, Heer, om die geest volledig te maken. Dat die geest zijn werk mogen doen. Gemeente van het Heer, in de bekering op van zondag. Want de tijd is kort. De regen houdt aan. Misschien is er van het jaar geen oogst. Er is geen zaad in de grond. Geen aardappel in de grond. In de meeste streken van ons land. Zou er nog gelegenheid zijn om te zaaien. Het heeft nog zoveel te zeggen. Als het weer een beetje opklaart, dan gelijk weer regen over. Wat moet er van komen? Ja, weet je waar ik nog bang voor ben? Voor de raketten die misschien straks over ons land zullen vliegen. Misschien in dit jaar nog. Hoe zou het zo vreselijk zijn. Als dat oordeel door zal gaan. We kunnen er dagelijks van lezen in de krant. En we moeten dan ook voor het ergste vrezen. De twee grote mogendheden gaan ze steeds scherper tegenover elkaar staan. Afgezien heeft er van die oordeel. De kanker is als het ware een geestel geworden. Maar vele dingen worden bezocht. En we weten daar nu van. En tot een eigen familie klinkt goed. Dan kan men ook jong van jaren zijn al aangetast worden met ongeneeslijke kwaal. Maar de spiegel, hoe is leven. De tijd is voetskort. Vraag of God heur in vreemdeling voorbij. Van dat dierbare zaligmakende werk van die lieve geest. Waar we vanavond maar iets van hebben kunnen zeggen. Dat die geest ons meer en meer mocht leiden. De heilgeheimen van het eeuwige zoel en zout en vrede komt. Opdat we Christus recht zullen leren kennen. En bewust deel krijgen aan de door hem verworven huisland aan.
uit. En God de Vader, als een gezond God, en een liefderijk Vader en Christus zullen mogen kennen. En tenslotte die geest, als die goddelijke trooster, die grote kinderleider is. En die de kerk leidt, door dit moeitevolle jammer en traanval. En blijdschap geeft in het hart als het oorzaak van de droefheid is. Is dat hier wonderlijke zaak, dat is het werk van die lieve geest. Zo wil die geest ons troosten, zo wil die ons verblijden, zodat hij ons gemoedig het hoofd omhoog heft. Over alle omstandigheden heen zien, doet hij ons zien op het einde van de strijd, wat is heel echt die zeer haast voorbij gaat, werkt ons een gans zeer uitnemend gewicht, der eeuwige eerlijkheid, zodat we niet aan merken de dingen die we zien. Want die zijn tijdelijk, maar de dingen die we niet zien, want die zijn eeuwig. Amen. De Heer, zo zijn we aan het einde van deze dienst en van deze dag gekomen. Hij zei echt voor zijn dierbaar woord doen uitdragen en doen beluisteren. We willen de naprediker toch van zijn. We willen genadiglijk ontfermen over deze gemeente die herdeloos achterblijft. We gaan de werkweek weer in. We gaan de rustdag nog steeds meer waarderen. Al moeten we op die dag ook altijd een werk doen wat voor ons onmogelijk is. Maar we gaan toch waarderen dat ons zo'n rustdag hebt gegeven. Waarin we even worden onttrokken aan al dat aardse gewoel. Maar dan gaan we ook steeds meer vrezen voor de werkweek. Ach, wat zal die weer met zich meebrengen tot ons. Wat zal ons weer te wachten staan. Ach, onze ogen mochten maar op u gevestigd zijn. Bewaar ons samen op voor ramp en leed. Laat u zorgen over ons tezamen, over onze kinderen en kleinkinderen zijn. Gedenk kerkraad en gemeente, gedenk de scholen al daar hebben die verricht wordt. Ook onder de jeugd geweet van alle werkzaamheden, noden en behoeften. Op het oude formuis, hoor en vervoer, in de genadige verzoening van alles vult om het eeuwige verbond. Amen. Dan zingen we tot slot het 10e vers van Psalm 143. Psalm 143 vers 10, leer mij, o God van zaligheid en mijn leven in uw dienst besteden. Gij zijt mijn God, dat gij mijn hand, uw goede geest bestier me, schreed en leidt me in een heffen land. 10e vers van Psalm 143. Gaat dan nu heen en in vrede en ontvang de zegen des Heeren. De Heere zegene u en
verhoeden u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en zuigen aan. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Amen.